Te was stap die Jezus. Dat Jezus dat joh, heb ik vloeken in Bodoro. Want jij hebt me gezegd dat ik het moet doen. Dus als dit de opdracht van God is, zou ik zeggen na te overwegen en dit. Natuurlijk niet direct, maar nagelang. Joh, heb ik te stap die gado en gado schreef je look of you. Dus je kon dat papel vertrouwen op blindelings. Want de Bijbel zegt ook wie meer van zijn man of zijn moeder of vader meer dan mij. Dat ben je me niet waard. Dus toen dat is eerlijk aan jullie schakel, dus daarom. Oké. Yes. Afra, a zuster mag niet masra. Masra no one samen doen. Oké. Kom doen we zo deze kaffe. 1 Korintiërs hoofdstuk 7. Vers 14 vanaf vers 13. En een vrouw moet, als zij een ongelovige man heeft, en deze erin bewilligt met haar samen te wonen, die man niet te verstoten. Onderbouw. Oké. En een vrouw moet als zij een ongelovige man heeft. En deze. Een vrouw, dus in de Heer, dus. Ja. Een ongelovige man heeft. En deze erin bewilligt met haar samen te wonen. En die man, nadat die vrouw tot bekering is gekomen, en die twee, want Amos 3 vers 6 zegt, tenzij twee niet overeenkomen, kunnen ze niet door één doorgaan. Zo met andere woorden, man en vrouw moeten overeenkomen. Als die man moeite heeft met de religie van die vrouw, dan mag die vrouw, lees door, die man niet verstoten. Oké? Want de gelovige man is geheiligd in zijn vrouw. De gelovige man is geheiligd in zijn vrouw. En de gelovige vrouw is geheiligd in de broeder. Oké? Anders zouden immers uw kinderen onrein zijn, doch nu zij zijn heilig. Maar indien de ongelovige haar verlaat, laat hij haar verlaten. Indien de ongelovige haar verlaat. Als uw man niet meer met je wil samenwonen, omdat je tot het geloof bent gekomen, you can go. Yes. De broeder of zuster is in dit geval niet gebonden. De broeder of zuster in dit geval is niet gebonden. Tot vrede heeft God u geroepen. Tot vrede heeft God u geroepen. Want hoe kunt gij weten of vrouw dat gij uw man zult redden? Iemand had die vraag gesteld, hè? Ja. Oké. Want hoe kunt gij weten, vrouw, dat gij uw man zult redden? Of hoe kunt gij weten, man, dat gij uw vrouw zult redden? Alleen laat ieder zo leven als de Heer hem toe bedeeld heeft. Zo als God hem geroepen heeft. Zo schrijf ik het in alle gemeenten voor. Yes. So, in a nutshell, als man en vrouw getrouwd zijn. En die vrouw of die man maakt een stap in het geloof. En wordt christen. Ze zijn getrouwd. Ik praat niet over concubinaat. Ze zijn getrouwd. En die man bewilligt om samen met zijn vrouw door het leven verder te gaan. Mag die vrouw de man niet verlaten. Waarom? Omdat er is sprake van ongelijke span. Die vrouw is gelovige geworden, maar die man is nog steeds heiden. Maar omdat ze getrouwd zijn, en die vrouw ze zijn getrouwd, voordat die vrouw of die man christen zijn geworden, dan adviseert God door Paulus van, laat die man niet. Maar als die man niet wil, of als die vrouw niet wil, you can go. Als hij is getrouwd. Ja. Dus als je het goed begrijpt, deze tekst gaat over getrouwde Getrouwde mensen. De Bijbel praat nooit over concubinaat.
Getrouwde mensen, dit heeft te maken met getrouwde mensen. Wat over getrouwde mensen, alles is Maar gaat het niet om Make me lezen uit kopstuk en wie er als je Bijbel hebt, 1 Corinthians hoofdstuk 7. Aan het duidelijk ja zo. Gebondenheid en vrijheid. Doch hun die getrouw zijn, beveel ik niet. Maar de Heer dat een vrouw haar man niet mag verlaten. Doch hun die getrouw zijn, beveel ik niet. Beveel ik Wat is beveel? wie? Draag ik niet op. Niet. Maar wie? Maar de Heer Maar de Heer. dat een vrouw haar man niet mag verlaten. Is dit toch gebeurd, dan moet zij ongehuwd blijven. Hou je punt. Zo met andere woorden, wat God hier zegt, dat als een man of een vrouw zijn of haar echtgenoot of echtgenote verlaat, niet op grond van hoererij, en ze vindt van nou die man is te dik of die man is te mager, die man heeft geen sixpack, en ze gaat weg of hij gaat weg, mag hij of zij niet meer trouwen. Dat is wat die tekst zegt. Oké, hoe gaan we door? Hallo? Hoe gaan we door? Is dit toch gebeurd, dan moet zij ongehuwd blijven of zich met haar man verzoenen. En een man moet zijn vrouw niet verstoten. Maar tot de overigen zeg ik, niet de Heer, heeft een broeder een ongelovige vrouw die erin bewilligt met hem samen te wonen, dan moet hij haar niet verstoten. Maar daar heb ik gehoord, niet de Heer, maar ik. Paulus mening. Ja, maar Paulus, maar het is geïnspireerd. door Gods geest. En dan als Maar dan waarom zegt hij niet de Heer? Door de Heer. Het is niet iets dat vandaar dat hij beide opties heeft gegeven. Die optie van blijf met haar, maar die optie van laat gaan. Zo, en wat rekent het niet als zonde wanneer als God het als zonde zou aanrekenen, zou het nooit daar staan. Petrus zegt elk gegeven schriftwoord. Hoeveel? Hoeveel broeder? 11. Dus dat bedoel ik, ja. Omdat vroeger maar ik kapis dat die aan de kop gado. Ik wil wel leren dat elk geschreven wordt is geïnspireerd door De Gods Paulus geest. staat zo, Ja. dat no man kan ook, want dat Paulus bevoer aan haar geest. Oh, dus So, a moment pa itak in asa, dado in keving amat sa takita. Maar mijn tak is die nog mopo, lek fabe kisa oa openbaring gen. Begrijp? Ja. Ik heb er moeite mee. Waarom zegt hij niet de Heer, maar ik? Maar Paulus zegt dat niet. Ik heb er geen moeite mee, want ik bedoel van, ik dat ik het tegen ben. Maar mijn punt is, waarom moet hij die nadruk leggen op niet de Heer, maar ik zeg het niet. Snap je? Maar Paulus zegt dat bepaalde woorden versen en potten en orang hier nog voorstellen. Om te voorkomen dat wij alledol in ongelijke spanrelaties gaan. Dit heeft te maken met ongelijke span. Dus waarom gaat God er niet zwaar op? Omdat die man of die vrouw zijn, voordat ze God kenden, hebben ze elkaar ontmoet. Ze zijn in het huwelijksbootje gestapt en daarna is die man of die vrouw christen geworden. Vanuit Gods woord leert het ons, God zegt ons, vorm geen ongelijke span. Zo wanneer nou die man of die vrouw nadat ze getrouwd zijn voor jaren, nou christen is geworden, om te voorkomen dat die man of die vrouw wegstuurt, dan zegt Paulus van luister nou, bedenk de zaak even. Komen jullie tot een conclusie? Kunnen jullie overeenkomen? Vandaar dat Amos zegt, Amos 3 vers 6, tenzij twee overeengekomen zijn, kunnen ze niet door één doorgaan. Zo wat betekent het nou dat die vrouw een christen is geworden
En die vrouw leeft een wereldleven en wil niets van God horen. En frustreert die relatie. Dan zegt de Bijbel, laat hem gaan. By the way, je hebt me niet gevraagd wat de Bijbel daarmee bedoelt. Er is een verschil tussen separation en divorce. Er is een verschil tussen scheiden van elkaar, toch? En op afstand met elkaar leven. Oh ja. Omdat Gods woord zegt de monden van Mozes in Genesis hoofdstuk 2 en ook in Matthäus. Wat God samen heeft gevoegd, scheiden de mens niet. Daarom bijvoorbeeld ook als zouden twee nadat ze getrouwd zijn naar de rechter stappen en niet op grond van hoererij, die vrouw vindt die man niet meer mooi of leuk of omgekeerd en hij gaat naar de rechter voor een divorce, voor een scheiding, is het in Gods ogen, zijn ze in Gods ogen nog steeds getrouwd. Oké, ik heb een laatste. Ook al zou de rechter zeggen, bam, gescheiden. De Bijbel zegt, wat God samen heeft gevoegd, scheiden de mens niet. Zo net aan het begin heb ik direct gezegd, wat dat aan een vraag van zuster, dat ik geef me wel een go vooruit of zaken. Maar ze heeft nog geen antwoord gehad. Wat is haar vraag? Ze is niet gekomen, dat is een vraag. Ik ben nee, maar ik weet niet, ik zeg dat Abraham van Juden toch? Maar nu ben je antwoord toe. Ze is niet maar een vraag. Op haar vraag, als ze niet getrouwd is en ze wil voor God leven, moet ze een keuze maken. Ik wil dit een gelijkenis geven van die man, die rijke jongeling. Hij kwam tot Jezus, hij is schatrijk en hij zegt aan Jezus, luister nou, ik ben een gelovige, ik hou de 10 geboden, ik ken de geschriften, ik ken de Bijbel van kaf tot kaf, van hoofdstuk tot hoofdstuk, van boek tot boek. Maar wat moet ik doen om het eeuwig leven te beërven? En Jezus kijkt hem van top tot teen aan en zegt, luister naar mijn zoon. Ik weet dat je rijk bent. Neem alles, ga, verkoop het en deel het onder de armen. Wat bedoelt Jezus letterlijk dat je alles moet verkopen? Nee. Met andere woorden, die principe die hij wil uitbeelden is, je moet in staat kunnen zijn om alles op te geven. Zo ook in haar situaties. Stel voor, ze wil inderdaad voor Jezus leven. Die man hier, Jezus daar. Wie ga je kiezen? Het koninkrijk voor je. Hallo? Het koninkrijk voor je, de hel achter jou. Jezus, die man. Welke ga je kiezen? De Bijbel zegt, wie zijn vader of moeder lief niet boven mij, is mij niet waardig. Wie moeder of vader, zoon of dochter boven mij lief heeft, is mij niet waardig. Zo, ik denk dat ik die vraag heb beantwoord. Het is een moment van kiezen. God of die man? Ik heb ooit een dienst geschreven over when the party is over. Met andere woorden, je gaat de hele avond ga je chillen, de hele avond ga je dansen, je benen schudden en na 3 uur ga je naar huis. De party is over. What next? Zo met andere woorden, er gaat een moment komen waar die zuster dan een keuze gaat moeten maken. God of mijn man? Oké, en wat we vragen de pastor, dat hij dat kan gebruiken voor een broeder of een zuster door zee, kom in zee. Oké. Luister nou, de Bijbel zegt in monden van Jacobus, heel vaak bidden we verkeerd. In Jacobus hoofdstuk 3 vers 4 zegt hij, je hebt niet, omdat je niet bidt. Maar dan ga je zeggen, hey, wacht, hier, ik ben er niet eens met je. Ik bid. Zegt je vanmorgen hier verbeden. En dan zegt hij van luister nou. Voordat je verder gaat,
Oh, je bent wel, maar je bent verkeerd. Ja. Zo met andere woorden, het punt dat God maken wil door middel van Jacobus. Heel vaak gaan we buiten om relaties te zoeken. Met die gedachte van oké, ik ga winnen voor Jezus. Maar je hart is niet op Jezus, maar je hart is op je vriend. Op je vriendin. So, God heeft jou niet nodig om iemand te redden. God kan het zelf doen. Hij kan iemand anders gebruiken. So, jouw motief moet niet zijn, oh, ik wil dat die broeder naar de kerk komt, of die jongeman naar de kerk komt, of die jonge dame naar de kerk komt, zodat ik later met hem kan trouwen. Wat is jouw agenda? Je agenda is niet om hem in de hemel te zien. Je agenda is om met hem te trouwen. En dat is vreselijk. Oké. Wat er is aan pastor? Een vraag bij de altijd voor de jongens maar. Ak logo. Mi wan trauma mi sisma mi simi wasma mi smart of mi sisma desma sang eigenlijk bijna mi someone in a gemeente. Dat het van beide kan, van de jonge broeder zowel de jonge zuster. Ik vind dat ik klik neer. Ja. Wat is uw antwoord daarop? Oké. Ten eerste moeten we blijven binnen de parameters, binnen de normen en waarden en principes van Gods woord. Gods woord moet ons leidraad zijn en ons fundament. Alles daarbuiten kan nooit goed zijn. Alles daarbuiten is vleeselijk. Alles daarbuiten is duivels. Alles daarbuiten is ziels. Zolang we blijven binnen de parameters van Gods woord, kunnen we nooit verkeerd gaan. God heeft ten eerste gezegd, de monden van Paulus in 1 Corinthians hoofdstuk 6 vers 14, voorom geen ongelijke span. God weet waarom hij dat zegt. Ik wil een voorbeeld geven van Biljam en Balak in de Oude Testamentische tijd. Ja. God zegt aan Balak roept Biljam in om Gods volk te vervloeken. Ja. En elke keer wanneer hij gaat op die bergtop en kijkt naar het volk Israël om een vloek uit te spreken, spreekt hij een zegen uit. Waarom? Omdat Gods volk van alle kanten beschermd waren. Yes. Omdat ze leefden in absolute gehoorzaamheid naar God toe. Zo geen vloek kon ze treffen. Voor de tweede keer huurt Balak Biljam in en hij gaat opnieuw om een vloek uit te spreken. En ook de tweede keer spreekt hij een zegen uit. Derde keer maakt hij zich vroegmorgens klaar, stapt op een ezel en gaat om Gods volk te vervloeken. Op de weg ontmoet hij een ezel. En dat ezel stopt. Gaat niet verder. Jullie kennen dat verhaal, hè? Ja. Het ezel gaat stop, hij gaat niet verder. Waarom? Omdat er een engel voor dat beest stond. Met een zwaard. Met een zwaard. Met andere woorden, was dat beest doorgegaan, was Biljam dood. Zo God gebruikt dat beest om hem een waarschuwing te geven van hey, no doe, zij praxeef doe. Anoroko. Zo hij slaat dat beest 3 keer en op een gegeven moment brengt God een wonder door dat beest te laten spreken. Waarom sla je me? Wat heb ik je gedaan? Waarom sla je me? En op dat moment, nadat het beest begon te spreken, heeft God Biljam zijn ogen geopend. Lukusa ik knap vis jou.
Godse liefde. God wilde hem echt redden. Zo op een gegeven moment, zo hij heeft Gods volk gezegend. Op een gegeven moment kon hij niet meer living. Daarna komt diezelfde Biljam naar Balak. En zegt aan Balak, luister, want ik greedy, wana money. Dat tegen Balak, je kunt nog. Is dat van authority Faroko? Send their dochters voor jou, kun je naar kampen voor mij. En omgekeerd. Laat ze met elkaar relaties aangaan. You know, vriendschaprelatie, van vriendschaprelatie wordt het vriendinrelatie, van vriendinrelatie wordt het bedrelatie. Je begrijpt, dat op een gegeven moment, lees het voor jezelf. Er zijn meer dan duizenden Israëlieten gedood. Vanwege het feit, door die relaties met andere volken. God had gewaarschuwd. En laten we hem even lezen. Laten we lezen Deuteronomium 3 vers. Deuteronomium 7 vers 3 tot 4. Vanaf vers 3 tot 4. Oké. Gij zult u ook met hen niet verzwageren. Je mag maar niet doen. Gij zult u ook met hen niet verzwageren. Uw dochters zult gij aan hun zonen niet geven. Uw dochters zult gij aan hun zonen niet geven. En nog hun dochters niet. Want zij zouden de zonen van mij doen afwijken, zodat zij andere goden zouden dienen. En de toren des Heren tegen u zou ontbranden. En hij u weldra zou verdelgen. God heeft gesproken. Begrijpt u waarom God zegt, en het geldt nog steeds. In Corinthië zegt Paulus, alles dat is opgetekend, is als voorbeeld en als waarschuwing. Oké. Zo met andere woorden, wanneer we denken van, ik ga die man dan brengen om te behouden, om in de kerk te blijven. De Bijbel zegt, het werkt niet. Geef jouw dochters niet over aan hun en geef jouw zonen niet over aan hun. Vorm geen ongelijke span. Aneroko, het heeft nooit gewerkt. En als het een dag werkt, dan kan het takabuku. Dan broek het in die jaso. Aneroko. God weet waarom hij zegt van vorm geen ongelijke span met ongelovigen. Wat is een ongelijke span? In de Bijbelse tijd was het zo dat de Israëlieten begonnen later aan landbouw te doen. En om het veld te ploegen. Om het veld te ploegen namen ze dan 2 dieren. Maar wat verkeerd was in Gods ogen, ik ga lezen in Deuteronomium 22. Deuteronomium 22, vers 10. Oké. En hij zegt dat gij zult niet ploegen met een rund en een ezel tezamen. Kan dat samen gaan? Nooit. Maar dat is wat een ongelijke span is. Zo, wat deden ze toen? En God wilde dat niet, dat bijvoorbeeld een ezel en een vloer samen het veld aan het ploegen waren. Zo, het is niet op gelijke hoogte. Snap je? Waardoor het ongelijk is. Dit is wat het is. Met andere woorden, wat de Bijbel zegt, vormt die ongelijke span met ongelovigen. Hij zegt in principe, jullie hebben geen overeenkomstige doelen. En maar laat me dit zeggen, broeder Andy. Ongelijke span is niet alleen maar buiten. Ongelijke span is ook in de gemeente. Amen. Want je kan die... Waarom in de gemeente en hoe kan je zoiets zien? Oké. Zeg maar, broeder X heeft een vriendin. Ja. En ze zijn van plan om te trouwen. Zuster X is elke week op tijd in de gemeente.
Broeder X is 10 uur nog in bed slapende. Leest zijn Bijbel niet. Die leest alleen maar zijn Bijbel in de kerk. Hij is een sabbatlezer. Hij is niet een alledaagse lezer. Toch? Als er bijeenkomsten zijn, is zuster X altijd op tijd. Broeder X komt bij de benediction. Snap je? Yes. Er is geen relatie. De broeder heeft geen relatie met God. Maar die zuster zit in kiezelijke opzicht. En als je in kiezelijke opzicht geen relatie hebt met God, kan je op die enkel andere opzicht relatie goed gaan. Zo dat is ongelijke span. Zo wat gebeurt er op den duur? Zou broeder X, zou zuster X trouwen met broeder X? Wat denk je dat gaat gebeuren? Het huwelijk, en dat is een fout die veel mensen maken. Het huwelijk verandert slechts jouw status, maar niet jouw karakter. If you begin unaki, you want to doro. Verandert jouw karakter niet. Alleen je status, I pronounce you now, husband and wife. Dat is veranderd. Nu ben je kan alles in de kamer doen wat je wil doen. Snap je? En ik kink je. Amen. Pastor, wat is uw advies aan de single boy, single girl? Oké, wat mijn advies is, je hebt het eerder zo mooi aangehaald. Je kan twee dingen doen. Je kan een partner zoeken en of een levenspartner vinden. Wanneer je zoekt, ga je vinden. Maar Matthäus 7 zegt, wie zoekt, die vindt. Heel veel jonge dames en jonge heren zijn op zoek naar een partner. Maar niet naar een levenspartner. Er is een verschil tussen een partner en een levenspartner. Amen. Een levenspartner wordt door God gezocht. Jij zoekt niet. Okay. Ik wil gaan naar Genesis hoofdstuk 1. Eerste dag heeft God geschapen, licht, gescheiden, de wateren, rivieren, de zeeën. Vierde dag de vogels, de planten, noem maar op. Vijfde dag heeft hij landbouw, noem maar op. Zesde dag heeft hij de dieren en daarna de mens. Nadat God klaar was, broeder Andy, heeft hij Adam zijn tijd genomen. Yes. Al die andere dagen heeft God gesproken. Hallo? Al die andere dagen heeft God gesproken. Laat er licht zijn en het was licht. Psalm 33 vers 19 zegt, hij sprak en het was er. Hij gebood en het stond. Hij sprak. Maar op de zesde dag, bij het scheppen, het formeren van de mens, heeft hij niet alleen maar gesproken. Hij heeft zijn handen gebruikt. Als zakkertong, die heeft gebukt, heeft hij het stof genomen en met alle plezier, met alle liefde, met alle geduld, met alle passie, heeft hij de mens geschapen. Naar zijn beeld. Nadat hij klaar was, heeft hij opnieuw gebukt. Heeft hij zijn mond op mond. Ja, als je denkt dat je de eerste bent die mond op mond opleiding heeft gedaan, maar je vergeten. God heeft mond op neus. Want Adam mocht van een bed 10. God had hem perfect geschapen. Mond op neus. God legde zijn mond op Adams neus en hij blies zijn levensadem in. En de Bijbel zegt, aldus werd de mens een levend wezen. Het moment toen Adam zijn ogen opende, was het eerste dat hij zag, was zijn schepper. Zijn, no. Is de schepper. So,
Het punt dat ik maken wil, het eerste dat een man nodig heeft om zijn vrouw te ontmoeten is God. Oké. Right? Nadat hij klaar was met het formeren, heeft hij Adam geroepen. Adam, luister, ik heb daar de dieren. Ga en geef ze namen. En Adam is gegaan, heeft zijn tijd genomen. Hij heeft elk dier een naam gegeven. Hond, hond. Paard, paard. Jij gaat eten kolibrie. Krietje. Oké? Nadat hij klaar was, God wist waarmee hij bezig was. Nadat hij klaar was, keek hij rond. En hij keek rond. Hij was klaar met zijn werk. Hij keek rond en hij keek rond. En hij bemerkte dat er niemand als hem was. God had een nood gecreëerd. Bewust. Nadat hij gezien van, ik heb niemand die op mij lijkt en niemand die naast mij is, heeft God hem gepakt. Adam, kom, ga je even naar de operatiekamer brengen. Hij heeft hem toen geplaatst. God kon diezelfde stof gebruiken om Eva te maken. Maar dat heeft hij niet gedaan. Hij heeft een rib genomen van Adam. Hij heeft die gevuld met vlees. En daar met die rib heeft hij toen Eva gevormd. Met alle passie en liefde. Nadat hij klaar was, de Atja, vindt het huwelijk plaats. Daarom moet het je niet verwonderen waarom een vader zijn dochter brengt ten huwelijk. Het is van God. God is de eerste geweest die Eva heeft gebracht naar Adam. En daarom als je leest in Genesis hoofdstuk 1, dan zegt Genesis, zegt Adam, dit is nu, eindelijk. Vlees van mij, vlees. En been van mij gebeten. Zo met andere woorden, het is God. Hallo? Het is God die Eva heeft gebracht en niet Eva die is gaan zoeken. Adam is niet gaan zoeken. Zo, laat mij mijn punt maken afronden. Als je gaat zoeken, ga je vinden niet wat God voor je heeft gegeven. Zo, het is de vrouw. Wat moeten we doen? Wil jij je levenspartner? Dan moet je wachten. Mag ik een vraag stellen? Je moet wachten. Wacht. Zuiver. Het is God weet precies wat je nodig hebt. Hij wist wat Adam nodig had. En daarom heeft hij die rib genomen uit zijn zij. Om daarmee Eva te vormen. Met andere woorden, God weet precies wat je nodig hebt. En jij moet bidden wachten. Heere, wilt u mij klaarstomen? Vaak van u zegt, Heere, stuur een man voor me. Dit is verkeerd. Heere, wilt u mij klaarstomen om mijn levenspaden die gij voor mij hebt? Yes. Wat vraagt de lijn? Wat vraagt de lijn? Nou, pastor beantwoordt dat vraag ba. Want als aan bidden, ik ga wachten. Maar als aan van je wacht die, en pastor beantwoordt. Je bidden wachten. Oké. Gestopt worden. Wat is dat? Dan heb je bij de Hasapo overleden in Spanje. En dan voel ik in het Oude Testament. God op de one, afval of Israël, de boy, de motek vrouw naar de trapolen. Toch? En Als u live bent, mag u uw vragen stellen. U mag uw vraag live stellen. We praten nu in terms of denomination. Je bent christen, je bent Zevende-dags Adventist. Ik heb vanmorgen een presentatie gedaan in Carmel over hoe weet jij dat je in de juiste kerk bent. Right? Er zijn zeker 7 key points om te weten of je in de juiste kerk bent. Het punt dat ik maken wil is, het is nog steeds van kracht. Ik kan niet gaan daarbuiten als Zevende-dags Adventist en een Jehovah's getuige trouwen. Ze mag nog zo mooi zijn,
Maar dat gaat me niet aan. Je moet het aan God overlaten. Diezelfde regel van toen geldt nog steeds. Diezelfde regel van toen, gij zult uw zonen en dochters niet met andere volkeren doen huwen, is nou in andere termen verwoord. Gij zult die ongelijke span met vormen. Snap je? Zo, het punt is, we moeten wachten. Amen. Hoe wachten we? We wachten, dat is een hele studie op zichzelf. Ja, maar pastor, dat is niet Abra. Maar dit is aan mij actie Abra. Omdat je ziet dat die taki trapolo, no one make them titro, na bijvoorbeeld in Hindustan, dat is wat je staat, dit titro aan plakama. Maar je ziet papa, look je ziet als een bedina voor die dag, maar dat is met takjes na zelf de die van de slag, we kan ook attackeren wat traditie. Dat je ziet zo zo vaak. Dit is een studie op zichzelf. Laatste vraag, hè? Laatste vraag. Ja, Bibi Wasabi, is het mogelijk dat ik nog een levenspartner heb ergens? Waarom ik dat zeg? Zoals we het doen, dat ik ga op de afwas wat die was look Adam. Nou, Walisi had een partner en het was zijn levenspartner. Wil het zeggen dat mijn levenspartner mijn missing was, want ik was in de wereld en ik ben afvriend? Toch? Mooie vraag. Dan komt het geloof. Wil het zeggen? Ja toch? Even serieus. Adam heeft maar één partner gehad en Eva heeft maar één partner gehad. Is het mogelijk dat mijn levenspartner het is? Maar is het echt de persoon dat is eigenlijk aan de Laat mij jou die vraag stellen voordat ik je vraag beantwoord. Droom je nog? Als ik droom? Ja. Ik droom. Geloof je nog in droom? Jawel. Oké. Daar, Dit is dit. wat ik moet Droppen. Oké, dus als je nog in dromen gelooft, hoop ik dat dat ook een van ze is dat je droom en geloof dat God een levenspartner voor je heeft. Don't downgrade your dreams to fix your realities. Don't downgrade your dreams to fix your realities. Upgrade your conviction to match your destiny. Met andere woorden, ze heeft een punt aangehaald van nou, mi bedina grond tapu enzovoort, zo, mi partner wipba enzovoort. Haal dat uit je boekje weg. En leer op God te vertrouwen. Heb een conviction dat God nog steeds een levenspartner voor je heeft. You might have gotten a knockdown, but a knockdown is not a knockout. Okay. So in the wereld, you got a knockdown, niet erg. God is always a God of a second chance. Amen. Leer hem vragen, Heer, is het uw wil dat ik een levenspartner heb? Is het uw wil? Heb je behoefte aan een levenspartner? En als je behoefte hebt aan een levenspartner, begin om te vasten. Begin God te vragen, Heer, geef mij, open mijn ogen. Heer, open mijn ogen om mijn levenspartner te ontmoeten. En bereid mijn hart, zodat wanneer ik hem of haar ontmoet, dat I do die levensplan. Amen. Want Fagano brengt God, Fagano staat hij vlak voor je. Oké, ayo. Wat je die levensplan, oh maar hij moet een sixpack hebben. Terwijl misschien hij mager is als Rodney. Oké. Amen. Amen. Gadobo. Next time. Oké. Damit nagtrawe yung magdoro na wala ka na. Nagtrawe yung tubig. Nagdaro ano sa